Hoi, leuk dat je weer kijkt. Hoi! We gaan jullie 10 typisch Zweedse gewoontes vertellen. Die toch ook wel een beetje anders zijn. Ja, en ook gewoon leuk is om even bij stil te staan. We beginnen zo meteen bij wat je hier ook ziet. Even een fika momentje. Ja, En wat is nou eigenlijk een fika? ja, in Zweden is fika echt wel gewoon het moment om even, vooral met elkaar, stil te staan en te genieten van een kopje koffie of iets anders Ja. te drinken, wat lekkers erbij. Vaak ook wel iets huisgemaakt. De Zweden zijn gek op bakken. Ja. En vinden dat ook gewoon heel fijn om juist ook uit te delen. En ja, echt het bewust even Even stilstaan, meemaken, hè? ja. Even vertragen. Ja, Sociaal moment. ja, Wij maken onze koffie altijd met een percolator. En dat is eigenlijk ook, hè? We willen van de koffie ook even een ja, momentje maken. Echt. Ja, dat je echt het genietmoment hebt. Als mensen onder elkaar fika doen, ook zelfs op het werk, is het ook even dat rustigere moment. En niet even rap een momentje wat je hebt verdiend of zo, maar gewoon even tot Ja. rust. Ja, en jij had ook gehoord hè, dat het echt het oude gebruik vanuit Ja. Zweden is de 7 verschillende huisgemaakte koekjes. Ja, Die ze dan serveren. ja, goeie soorten kakor. Ja, 7 verschillende soorten koekjes. ja, En het idee daarbij is dat het dus een sociaal moment is. En dat men dus ook je 7 verschillende koekjes eigenlijk aanbiedt. En waarom dan 7? De oude traditie komt er eigenlijk uit voort dat minder dan 7 zou eigenlijk karig zijn. En meer dan 7 zou overdreven zijn. Ja, het is natuurlijk maar een beetje een getal genomen. En niet iedereen zal natuurlijk zo... het is ook meer iets vanuit vroeger hè. exact. Maar de traditie draait er een klein beetje om dat er een soort van... Ja, een precies genoeg aantal Ja, daarmee maar dat is ontstaat. dus ook met taart, hè? Als Ja. er bijvoorbeeld bij fika of bij een verjaardag dan, maar we hebben het nu over de fika. Als er dan taart is, dan wordt er door de gastvrouw of gastheer ook gewoon gezegd varsågod. Dat betekent eigenlijk van pak gerust. Ja, In die noemer wordt het dan gezegd. En iedereen pakt dan ook echt gewoon zijn eigen stuk taart. En dat wordt Ja. niet uitgedeeld door de gastheer of gastvrouw. Nee. Waardoor ook iedereen gewoon het stuk pakt wat hij wil. Ja. De ene wil een groter stuk, de ander wil een kleiner stuk. En dat is ook allemaal gewoon prima. ja. Ja, en dat brengt je dan eigenlijk ook bij van wat is nou precies goed? Ja, punt naar 2. punt 2 en dat is lagom. Ja, lagom is eigenlijk dus ook, hè, niet te veel, niet te weinig. Gewoon precies goed genoeg. Ja. En dat kom je ook overal in tegen. Zoals wat we inderdaad dan aangaven met de koekjes en de taart. Maar ook buiten in de natuur, als je bessen plukt of paddenstoelen. Pluk gewoon wat je nodig hebt als gezin, wat je kan gebruiken. En laat vooral ook gewoon de rest staan. En achter voor andere mensen, voor de dieren, voor de natuur. Ja, het is echt een filosofie eigenlijk, hè? Ja, Het zit echt in de cultuur van Zweden verweven dat je niet meer neemt dan je nodig hebt. ja, En dus in dit geval de 7 koekjes is dus ook weer niet te karig. Er zit een soort middenpunt van ja, precies goed. ja. En dat doen ze En met... dat is wel een hele mooie. Nou, absoluut. En dat heb je dan bij bessen plukken dan. En bij paddenstoelen plukken. Dat wat tastbaarder wordt. Want ja, als jij bessen gaat plukken om ze te gaan verkopen. En je haalt ze van iemands anders stukje land. Dan is het eigenlijk toch niet meer lagom. Dat hè? willen ze niet, nee. En En, dat wordt wel eens gedaan, maar niet door de Zweden.
Nee, Maar dat is meer dan van andere culturen die dan hier in Zweden ja. wonen. Het is toch wel heel mooi. De kantarellen die je dan wel zelf mag nemen en de bessen. Maar dus ook gewoon overlaat voor een ander. Ja, maar lagom is ook met dat er niet pocherig gedaan wordt. Ja. Hè? Dat is ook lagom. Van, Zeker. het is gewoon goed. Ja. En je hoeft je niet meer te voelen dan een ander. Nee. Lagom. Lagom. Nou, dat brengt ons bij punt nummer 3. De tipspromenaad. Tipspromenade. Ook echt heel erg Zweeds. Ik zal eerst uitleggen wat het is. Het gaat om een puzzeltocht. Waarbij vragen staan opgeschreven op A4'tjes vaak. Die opgehangen zijn buiten aan bomen, waar je dan ook bent. En dan loop je dus een ronde langs al die A4'tjes. En op die A4'tjes staan vragen. En 3 keuzemogelijkheden met antwoord. Vaak is het dan dat je 1, het, kruis of 2 kan kiezen. En dan krijg je dus ook een lap, een blad mee, waar je dus ook aankruist of dat inderdaad het antwoord 1 kruis of 2 is. En wij zien het echt op heel veel plekken waar gewoon veel mensen bij elkaar komen. Laat het een feest zijn op de Förskolan. Laat het midsommar zijn, waar we het zelfs elk jaar weer tot nu toe hebben gedaan. Eigenlijk, echt op heel veel verschillende plekken waar je het ook gewoon niet verwacht, is weer een tipspromenaad. Met feesten hier in de buurt, waar gewoon de community bij elkaar komt. Wordt het ook gedaan. Oud, jong, iedereen doet mee. Ze zijn allemaal heel fanatiek. En het is gewoon eigenlijk ook wel heel, heel leuk. Ja, vind ik ook. Je merkt dat dit soort dingen zo in de cultuur verweven zijn, dat iedereen het ook normaal vindt. Dus als zoiets in een soort groepssfeer gedaan wordt, is ook iedereen daarvoor in, hè? Ja. Het is echt grappig. Ja, het is echt heel leuk. Dus dat is een leuk punt. Dat was punt 3. En dan komen we bij punt 4. En dat is Valborg. Walpurgisnacht in het Nederlands. En goed om daar eigenlijk bij te vertellen als eerst is dat Zweden het gewoon heel fijn vinden om de seizoenen, de natuur, om daar wat meer mee te gedijen. En op het moment dat het 30 april is, dan is meestal het winterse gevoel al een klein beetje voorbij. En dan willen ze daarmee met een groot vuur de winter verdrijven en zeggen: kom maar Welkom, lente. lente. Ja. En dat is dus ook wel echt wel een typisch Zweedse traditie om dat met elkaar, Ja, met er worden zang ook echt en oude liederen gezongen dan, hè, met elkaar. We hebben het nu een paar jaar achter elkaar met elkaar ook gevierd hier. En als je daar, net voor 30 april wordt er dan ook zeg maar echt aangekondigd van we gaan met elkaar daar weer naartoe. Ben je er ook weer bij? Met elkaar ga je zo eigenlijk van seizoen naar seizoen. En een heel mooi Zweedse traditie om die seizoenen dus wat bewuster in je op te nemen. Dus dat was Valborg. Het volgende punt is punt 5 alweer. En dat is een heel groot punt, midsommar. Dat is in Zweden na kerst het grootst gevierde feest. Het is ook echt rond 21 juni altijd. Ze kiezen altijd de vrijdagavond, eigenlijk de vrijdag uit rond 21 juni. De langste dag van het jaar. En dan wordt het ook heel erg in huiselijke kringen of familiekringen wordt midsommar dan gevierd. Er wordt een meipaal wordt er gemaakt en versierd ook. Die staan trouwens ook wel op grotere plekken. Ja. In de dorpen en steden of bij
strandjes wordt er een grote meipaal omhoog gehesen. En daar wordt dan omheen gedanst. Vooral de kikkerdans. Ik weet niet precies hoe die heet. Maar dat is een hele bekende Zweedse dans. Dat je als kikkers om de paal danst. Wij hebben dat een aantal keer mogen ervaren, ook bij de Firstcoulant. Dat is bijzonder. Ook wel weer heel leuk, want daar doen dus ook alle volwassenen aan mee. Schaamte kennen ze niet dan. Nee. Wij hebben het kleiner gevierd. Wij zijn niet naar die grote midsommervieringen geweest. Wij hebben het met onze Zweedse vriendin gevierd. En vrienden van haar. Bij haar huis. We hebben toen ook een eigen meiboom neergezet. En wel gewoon een beetje omheen gedanst. Maar niet de traditionele dansjes. Wel hoort er ook lekker eten bij. Zeker. Iedereen neemt dan van alles mee. Er hoort sowieso zalm. De eerste aardappels, dat is een belangrijk iets in Zweden. De eerste aardappeloogst is rond midsommer klaar. Dus die worden dan gegeten met dille erbij. Er wordt oestkaka. Ik kom even niet op die naam, maar dat maakt ook niet uit. Er is een speciale kaas, wordt er dan gebruikt voor de kaastaart, die ook al heel gebruikelijk is om met midzomer te eten. Bloemenkransen worden gemaakt door mannen en door vrouwen. Ja. De meest mooie grote kransen. Er wordt lekker bij gedronken. Het gaat echt om de gezelligheid. Om met elkaar de zomer echt ook weer te vieren. De langste dag van het jaar. En wij vinden het zelf eigenlijk wel het leukste feest, denk ik. Ja, het is natuurlijk ook als je kijkt naar het gedeelte van het samen zijn. Dat maakt het ook zo groot. Dus je kunt natuurlijk dat wel ergens in grote evenementen meevieren. Maar het is net zo oprecht en authentiek midsommar als je juist dat knusser en intiemer viert. Ja, daarmee zou je eigenlijk kunnen zeggen, wij zouden je zo kunnen zeggen, in Nederland kun je het zo meevieren. Door even ook zo'n moment gewoon stil te staan bij de zomer met elkaar. Mooie bloemen, lekker eten. Ja, het is absoluut niet iets wat je alleen maar hier zou kunnen beleven. Omdat het juist vaak het onderlinge is wat het zo mooi maakt. Ja, absoluut. Wij hebben ook beelden van midsommar van afgelopen laten we jaar. Even zien, dat is wel leuk. Dat is leuk. We hebben nu 5 van de 10 punten gehad. Vind je dit nou een leuke video? Vergeet dan ook niet te abonneren. Dat is gewoon gratis en je blijft op de hoogte van nieuwe video's van ons. En weet ook dat wij ook video's maken op een vlogkanaal. Net zag je natuurlijk beelden van ons gezin met midsommar. In ons vlogkanaal nemen we je eigenlijk meer mee in alles wat we hier beleven als gezin. Dus dan krijg je een inkijkje in ons gezin. Dus als je dat ook leuk vindt, zoek ook dat kanaal op. En kijk lekker verder. Hier komen de andere 5 punten. En dan komen we bij punt 6 alweer. Van onze lijst van 10 typisch Zweedse dingen. En nummer 6 is friluftsliv. Ja. En heel letterlijk vertaald is dat eigenlijk het buitenleven. Openluchtleven. En hier in Zweden doen ze al vanaf kinds af aan je mee naar buiten nemen. Buitensport is een belangrijk onderdeel van de cultuur. En dan kun je dus denken van, ja, maar gaan ze dan ook echt in winterse temperaturen met de kinderen naar buiten? Zeker weten. Ja, absoluut. Eigenlijk in ieder seizoen gaan ze erop uit. Dus als het nou zomerseizoen is, dan wordt er gekanoed, gekajakt, gekanoot. Maar ook in de winter allemaal mooie sporten. En het enige wat dan van belang is dat Goeie kleding. Dat je er goed op gekleed bent. En dat is wat wij als Nederlanders misschien nog wel een klein beetje moeten aanleren. Hè? Het was ook echt wel eventjes aanleren met de kinderen die dan naar de Firstcoulant gaan of naar school. Ja. Er wordt echt best wel
nou ja, ze hebben wel ideeën over welke kleding dan belangrijk is voor kinderen, maar ook voor de leidsters en leiders. Er zijn zoveel verschillende handschoenen. Dikke handschoenen, dunne handschoenen, een dikke muts, een dun mutsje, een pet, een gevoerd regenpak, ongevoerd regenpak, gevoerde laarzen, ongevoerde laarzen, sandalen. Nou ja, je kan het allemaal zo gek niet bedenken. Of eigenlijk horen de kinderen dat gewoon allemaal te hebben. Ja. Nou hebben wij in het begin ook al aangegeven van ja, laat ons maar weten als we iets moeten hebben. Want ja, wij weten het eigenlijk allemaal niet zo heel goed wat nou gebruikelijk is om in welk seizoen allemaal mee te geven. Dus daar konden ze ons ook echt wel tips in geven. Dat het weer tijd was om een tussenjas mee te geven. Of een vliespak voor Inda bijvoorbeeld om in te slapen. En dan weer een extra droge muts. Voor als haar muts nat was geworden tijdens het buitenspelen. Dat ze dan weer in droge kleding kon slapen. Dat gebeurt ook gewoon in de winter buiten. Dat krijg je allemaal wel steeds beter een beeld van. Dat betekent daarmee dan ook dat als je zo goed voorbereid bent op wat voor weer het ook is, dat je dus altijd naar buiten kunt. En dat er geen slecht weer is. En dat er dus ook geen slecht weer bestaat. En dat spreken ze hier dan ook uit met "Det finns ingen dåligt väder, bara dåliga kläder." En dat betekent dus in dit geval, er bestaat gewoon geen slecht weer, er bestaat alleen maar slechte kleding. Al houden ze er wel heel erg van om over het weer te praten. Ja, we werden even onderbroken, maar we hadden het er dus over dat Zweden over het weer vaak wel praten, toch? Ja, ze vinden het wel fijn om te zeggen of dat het inderdaad lekker zonnig is, of dat het regent, of dat het waait. Ja. Het weer speelt wel een rol, maar het is niet dat het ze beperkt. Nee, het beperkt ze niet. En het zijn ook niet zozeer de koetjes-kalfjes gesprekken. Het is meer eigenlijk gewoon een soort feitelijk vaststellen. Ja, hoe het weer is. Ja, en niet dat zij het ongemak kennen van waar zullen we het nou over hebben. Want dat is gewoon minder hier een ding. Ja. Het koetjes-kalfjes praten. Nou, dat was dan Friluftsliv. Dan zijn we bij punt 7, het kreeftenfeest. Ook een heel groot feest, eigenlijk een feestmaand hebben ze in Zweden. Ja. Volgens mij is dat heel de maand augustus wel. Kan je in alle winkels, alle supermarkten van alles kopen met kreeften als thema. Dat kunnen dingen zijn voor op je hoofd, dat kunnen servetjes zijn, bekertjes, nou alles. Ja. Maar wij hebben ook aan onze vriendin gevraagd, wat houdt nou eigenlijk echt het kreeftenfeest in? Voor jou als Zweedse. Nou zei ze, eigenlijk is het gewoon de hele ambiance eromheen ook al. Het begint 's avonds met een kooi, het water inbrengen met vis daarin, stukken vis. In die kooi lopen de kreeften dan erin om die vis te eten, maar ze kunnen er niet meer uit. Ja. Dus 's ochtends vroeg gaan ze met de boot. De mist is dan nog op het meer. Varen ze het meer op om die eigenlijk val met kreeften in de boot te halen. En dan eenmaal thuis zoeken ze de goede kreeften eruit, de grote. De kleintjes die gaan weer terug het water in. Die kunnen dan weer verder groeien voor het jaar daarop. En dan wordt er een grote pan water gekookt. Hè? Daar gaan de kreeften dan in. En dan wordt het mooi opgediend op mooie schalen. Ook weer met dillen erbij eigenlijk. Hè? De Zweden zijn gek op dillen. Die worden dan opgediend. Een mooi gedekte tafel. Met ook weer gewoon andere lekkere dingen erbij. En heel pontificaal die grote schalen op tafel met de kreeften. En dat ook weer in intiem gezelschap eigenlijk. Hè? Precies, dat is toch steeds wel de samenhang. Hè? Dat je merkt dat zij veel vieringen gezamenlijk echt willen doen. Ja. En zo'n kreeftenfeest is daar dus ook weer één van. Het gaat natuurlijk om het eten van de kreeft. Ja. Maar het hele gebeuren daaromheen maakt het ook gewoon een bijzonder feest voor veel Zweedse mensen. En dan zijn we aangekomen bij punt 8. Snoepdag. Lördagsgodis noemen ze dat hier. En snoep. Ja, het zijn echt snoepkonten. Het zijn zoete kauwen. Ja, echt hoor.
Wij kwamen als Nederlanders die af en toe een snoepje aten naar Zweden toe. En de kinderen die hadden natuurlijk al gehoord dat het hier gebruikelijk is om... Zaterdag snoepdag. Ja, nou, dus wij zijn ons daarin gaan aanpassen. Wij dachten, oké, we gaan meedoen aan Lördagsgodis. Maar er wordt eigenlijk veel meer snoep gegeten dan we ooit hiervoor hebben gegeten, volgens mij, hè? Nou echt, maar zelfs met Pasen worden er gewoon dan zijn hier van die paaseieren te koop, herbruikbare. Ja. Maar die zitten ook vol met snoep. Ja. Het is echt gewoon een en al snoeperijen, zoete kauwen. Het gedachtegoed achter... ik zit een beetje in de schaduw, sorry hoor. Dat is een beetje door het zonnetje hier die door de bomen komt. Het idee van dat ze het op zaterdag eten is zodat de rest van de week je tanden niet zo worden aangevallen door al die suikers. En dat is dus een onderdeel van de cultuur geworden. En nou ja, wat je dan kan doen is, dan zeg je, nou ja, dan neem je een beetje snoep in het weekend. Maar er is dus echt wel sprake van een stukje overcompensatie. Want Zweden zijn, nou ja, wereldwijd eigenlijk koploper op de hoeveelheid snoep die ze consumeren. Ruim 15 kilo per jaar per persoon wordt er hier opgesnoept. Terwijl de tanden van de Zweedse mensen weer heel goed zijn. Precies. Het is toch wel grappig, het werkt dus wel. Ja. En tandheelkunde is hier ook iets wat vanuit de staat een belangrijk onderdeel is. Hè? Dus alle kinderen die krijgen ook mondzorg, zeg maar. En die zorgen er ook voor, de tandartsen, dat je echt ook wel goed poetst. Hè? Ja. Daar zijn ze heel streng op. En snoep is dan dus in deze de aanval op je tanden, waarvan zij zeggen, nou, doe dat echt dan alleen maar op zaterdag. Dus wij hebben dit overgenomen. Wij hebben niet zoveel eigenlijk. Ik heb hem eventjes wat voller gemaakt dan dat het echt is. Een beetje vals spelen. Een beetje vals spelen. Er zit een doosje onder. Maar nee, wij nemen wel ook zaterdags wat snoepjes. Maar vooral de kinderen vinden dat natuurlijk fantastisch. En zelfs zo dat Twan, een van onze kinderen, die vindt het fantastisch om, als hij denkt aan wat gaan we over een paar weken doen, dan zegt hij niet van wat gaan we over een paar weken doen, maar hoeveel snoepdagen duurt dat nog? Ja, dus het leeft heel erg bij de kinderen en die kijken dus echt weer uit naar de eerstvolgende snoepdag dan weer. Dus erg leuk en echt onderdeel van Zweedse cultuur wat dat betreft. En dan komen we bij punt 9, allemansrätten. En over dit onderwerp heb ik een video gemaakt en daarvan wil ik je zo een stukje laten zien. Het komt er in ieder geval op neer dat het een oud Zweeds gebruik is, waarbij wij het gevoel hebben dat niet iedereen de twee kanten eigenlijk van allemansrätten kent. We kennen allemaal misschien wel het woord en dan denken we aan het recht om overal van natuur te mogen genieten. Maar er zit ook een andere kant aan. Als je daar nou nieuwsgierig naar bent, kijk dan de hele video. Ik zet even de link naar die video hieronder. Ja. Super chill, die allemansrätten. Allemansrätten. Het laatste punt is Lucia. Dat is heel groot ook hier in Zweden. 13 december. De Lucia-tåg. Dat is de Lucia-trein eigenlijk. Nou ja, optocht. Ja, tåg is letterlijk vertaald trein, maar als je denkt aan hoe Lucia het bedoelt, dan is het met elkaar. Ja, Lucia staat voorop. Een vrouw in een witte jurk met kaarsen om haar hoofd. En die wordt dan gevolgd door allemaal jongens en meisjes, mannen en vrouwen in witte jurken. En de meisjes hebben allemaal een kaars vast. En de jongens die hebben een ster vast, de sterrenjongens. En dan worden er ook heel veel mooie liederen gezongen, Lucia-liederen. Ja, wij vinden het echt waanzinnig mooi. Het wordt elk jaar op één plek in Zweden heel groots ook gevierd. Daar wordt het opgenomen. Ja. Daar is dan echt de Lucia van dat jaar met het koor. Dat wordt dan uitgezonden op de SVT, de Zweedse televisie. Wat ook te zien is in Nederland.
Ja, en hier worden overal plaatselijk, wordt Lucia ook gevierd op school, op de vuurschoelan, in de kerk. Overal heb je Lucia-vieringen. Bij de vuurschoelan is het bijvoorbeeld ook dat ze dan met z'n allen liedjes gaan zingen. De meisjes vaak ook als Lucia, de jongens als kerstman of als pepperkakor, een peperkoek. Het is een heel knus, warm feest van het licht, de Ja. kaarsjes. Ja, ik word daar heel blij van altijd. Ja, en wat ook wel mooi is, het is dus ook weer gekoppeld eigenlijk aan een bepaalde periode van het jaar. Hè? Ja, Dus 13 december. 13 december, dus we hebben het in dit geval eigenlijk over de donkere, de winterperiode die eigenlijk zijn intrede wel heeft gemaakt. Ja. En dus ook daar weer mee de koppeling naar het is donker. Ja, en dan brengt Lucia het licht. Dat is echt heel mooi. Dit waren de 10 typische Zweedse gebruiken die wij jullie graag wilden vertellen. Mocht je er nou zelf nog eentje weten en waarvan je denkt, nou dat vinden jullie ook leuk om te lezen, laat het dan vooral even weten in de comments. Ja, en was deze video nou helemaal jouw smaak? Abonneer dan ook, want dan blijf je op de hoogte als er weer nieuwe video's zijn. Hey do! Doei doei, hey do!